Daar rijden we straks langs. Ja. Daar rijden we straks langs. Ik bedoel, dat. Dames en heren, welkom op de luchthaven van Toulon hier. Wilt u blijven zitten met de stoel niet belast tot de verlichting van de deken hierbij vast is uitgedaan en het toestel geheel tot stilstand is gekomen. Namens gezagvoerder Bent en de gehele bemanning neem ik afscheid van u. Wij hopen dat u een plezierige geweest gehad. We wensen u een heel goed verblijf toe. Dank u wel voor het vliegen met Transavia en graag tot ziens. Ladies and gentlemen, welcome to the airport of Toulon here. Please remain seated with your seatbelts fastened until the fasten seatbelt sign has been switched off and the aircraft is come to complete stop. On behalf of Captain Len and the crew, I say goodbye to you. We hope you have enjoyed your flight at Transavia. We look forward to seeing you on board again soon. Wish you a very nice day or a safe onward journey. Thank you for flying Transavia. Goodbye. Ja, nee. Eerder maar, hè? Nee. Hij heeft eerst een zaak van mij. Eerst een zaak. Dan samen een andere zaak gekocht. Samen hebben we een andere zaak gekocht. Ja, nee. Maar hier altijd een zaak. Met de kerst, dan kun je werken thuis. Ja. Ja, dat is voorweg. Daar is leuk. Maar doe je dat voor uw zaak? Voor de oude zaak. De oude zaak.